achter de bar Samar een gitaar stiert. En dat is net Samar hier. Dat is een hele bijzonder exemplaar. Kijk je hem vertellen. Het is een akoestische gitaar met al die stickers erop. Van Big Bad Wolf Records. Dat, wat zit er meer? De Hoenekop natuurlijk. Wat zit er meer op, Emiel? Oh jongen, van alles. Terwijl al je voetbalclubs en bedrijven en bands en I Love Tweezlerheide. En Waar hoort er net van? Nee, inderdaad. Dus, door de jaren heen zijn mensen die zullen er stickers op zetten. Dus die komen het publiek bij en die plakken er weer naar je bij. En hier zit nou heel nog vol. Hoe vaak is dat ding broekt? Of hoe lang? Misschien mag ik het sap beter Ik vregen. heb een ding dat ik het zien hier had ik hem kocht. Dus dit was mijn, eigenlijk de eerste. En nou, we ons eerste album mee opnamen en honderden optredens met die. En hier zo onpensioen daar. Ja. En dat ligt net samen voorbij gaan. Want meestal Kim Cape. Ik kan er straks nog even over praten. En ik het waarom ervan. Door dit net zeer, jongens. Zo'n gitaar. Nou, Dit was toch steeds altijd mij geweest. Nou, we zullen maar zeggen, ik hecht net zo volle waarde om dingen. En een gitaar is voor mij krijg als een fiets. Ja. Als er al is, dan mag ik je niet in haar. En sommige mensen die en die gitaar. Ik had er geen verstand van, maar gewoon loert uitkomen. En het zou er mooi zijn dat er na al die jaren, je had zijn heel door weer omverzinnen. Dat er nou zeg maar aan het einde nog even een goede daad doen kan. Ja. En ik mooi dat iemand die hem keert ergens ophingt en dat werd meestal dat ding. Of ze hingen er maar bij mij in de studio. Ja. Nou ja, dat hing het heel vol met alle gitaren. Dus, mooi ding, hè? Kies me lezen. Ja, hè? We kunnen hem per opbouw doen. Dat we er een bij met gitaar. Hè? Ja. Nou, ik vind het een goed idee. Ja. Goed idee. Hey, we hinten even nog in gitaar. Had alles meemaken. En de broektust hem dus net meer. Nou, dat was het probleem dus. Ik broekte hem nog wel, maar eigenlijk maak ik hem net met broeken. Want? Ik bedoel, je klinkt net heel goed meer. De hege tonen komen er net goed meer uit. En net dat mensen daar in zitten. Maar het werd, ik op meer, ik kan hem zelf wel limen. Ik kan hem heel vaak vallen. En ik maak gewoon een oren gitaar. Maar ik haal meerdere gitaren hoor. Maar ik pak steeds deze weer. Dus je maakt voor. Ja, dat wordt een wrede skiering dus eigenlijk. Ja, zeker. Ja. En die gitaar gaat voort in de opbouw. Hè? Ja, nou vertel het verhaal even. Nou, dit is mooi. Ja, dat is Pieter. En die weet precies waar het goede doel voor is. Ik had contact met hem opgenomen. Dus hij kan daar meer over vertellen. Nou, dan mag je het vertellen. Hoi. Nou, goeiedag. Een vriend van u, een collega van Omroep Zuidwest, die had een ongelukkige vrouw. En die had dus een onpaste bus. Daar kent ze in, want ze kent eigenlijk helemaal niks meer. En daar riede hij haar altijd maar heen weer naar de dagbesteding en zo wat heen. En die is van de week in de brandlijn. Vlein, stutsen, weer een ongeluk? Nou, ze wil hebben dat er ergens kwartsluiting ontstien is. Want zo'n bus is natuurlijk onpast. Ja. Dus daar kan ik wel eens wat misgang werden. Maar er zit heel wat extra treden in om het samen zitten te drukken. Als je er wel 10 niet rieden dat er niks aan de hand is, ja, dan hoeft maar wat te wezen. Ja. En hij zit in een huis en de buren hier in het station. En een hele beurs uitvekken. Oh, joh. Nou ja, en zijn beurs natuurlijk net maar nog. Dat ben wel kostenpercent. En hij kan al niks meer. Die vrouw die zit in een Joyce, die zit in een stoel. Ja, die kan gewoon niks. Dus die moet in die bus. En hij kan wel over de dik. Maar ja, dat is maar een paar 100 meter ik wil besjoen. Dan best even probleem. Hoeveel hem nodig? Ja. Is er een streepbedrag of dat het gewoon in dat gewoon yield op tafel? Het is er moet een andere bus komen. Wat die krijgt kost, dat weet ik niet. Daar ben ze nog wel achterom. Ja. Maar ja, het yield wat te volle is, dat gaat nog een goed doel. Dus het krijgt altijd een goed plak. Hoe kun je op die bieren, op die gitaar van die bieren? Ze kunnen even via het contactformulier van Hoenekop, maar ze kunnen via Facebook of zo. Ik hou de boxen wel bij. Er is nou Santje 150 al bij. Ja, er komt een optreden bij. Hè? Dus het laatste optreden bij mij met deze gitaar. En dan ga ik zonder gitaar weer naar huis staan. En zullen we door deze actie om zeg maar geld in te zamelen met die gitaar. Maar dit is natuurlijk, we vregen eigenlijk een beetje de aandacht. Dat mensen die kunnen nog gewoon een liedje bijdragen doen. Al is maar een tientje of 4 euro. Mensen wat missen kennen. Ja. Dat is zo mooi wijs dat we op deze manier voor die mannen naar je bus en voor die vrouwen naar je bus regelen kunnen. Nog een keer de vraag, hoe op internet te vinden deze actie? Hij zit wel via Omroep Zuidwest-Friesland is er wel komen. Ja. En via daar nou. En via de Hoenekop even? Ja, ik hou de links op Facebook staan en omroepzuidwest.nl. Dus zie je dat even op en dan daar zit het al je wel op.
Ik vind het een mooi doel, jongens. Ik hoop dat het slaagt. Van Joyce dus. En het vervier bus uitbaant. Ik ga de foto's zien, dat zeggen er inderdaad net heel erg prettig uit. En bieden dus Santje 150 is het minimale bedrag voor de gitaar van Emiel. Krijgt ook nog een optreden bij. En als ik denk dat het niet wat te volle, dan kan ik niet voorstellen dat de kriesbonus soms ook wel wat minder is. Dan is het gewoon €4 of €2 of €10 om mij te geven. Dus nog één keer bij welke omroep? Omroep Zuidwest-Friesland. Dank u wel. Succes jongens. Hartstikke mooi. Ja, dank u wel jongens. Altijd welkom. Zeker met dit soort acties.